David er even mooi over. Past het, David? Nou, nog niet. De in 1888 bouwde moenen stiet er weer tiptop bij. Windlust stiet op een opvallend plak midden tussen de bebouwing. In de rin van de tijd is de moenen wat in verval rekken. In 2004 werd dan ik nog eens duidelijk dat de Boente Kjefkrabbenbod actief is. Het begon allemaal te blasten en de buren die hier allemaal een stuk hout in de dakgoten. Het vleende raar. Er moest wel wat gebeuren. De nadigheid van dat beest is, je ziet er aan de buitenkant niks van. Ja, hier en daar een enkel gaatje, maar als je dan de balk doorzaagt, dan schrik je echt. De restauratie had goed oorleerd worden. Het werk wie voor de restaurateur soms tijden dreig. Nou, het meeste dagen wie wel het lichten van die kap. Dus die rollen moesten naar je platen, boven en onder. En die hele kap hebben we helemaal omheen geviezeld. En er had een hoop voorbereiding om vragen, maar dat werken precies zat weer 18, dus dat ging best. Nou, we zijn hier dus nu op een kapzolder. De kapzolder, wij staan dus nu op het vaste gedeelte. Maar alles wat boven onze hoofden is, laat ik het zo maar zeggen, dat kan dus draaien. Dat kan dus in zijn geheel helemaal op, net waar de wind vandaan komt, daar moeten de wieken heen natuurlijk. En dus hij moet kunnen rollen en dat doet hij dus op deze rollen die hier aan de linkerkant zitten. De laatste lietse putjes moeten nog dienen worden, maar oren wieken vreed kan de moenen officieel iepenen worden. Een dag later, op Nationale Moenendag, kan het publiek de moenen bezien. De restauratie had maar 420.000 euro kosten.